Ik heb heel vaak meegemaakt, want er komen hier vaak, dat ik echt dacht, de gemeente zit te wachten op de eerste doden. Zoals vorige week woensdag ook, met dat meisje die op die motorkap lag. Ja, dat is toch verschrikkelijk. Dus in die zin kan ik dus het college van burgemeester en wethouder complimenteren dat ze dit hebben gedaan voordat de eerste doden gevallen zijn. Opgeluchte reacties dus op het besluit van de gemeente Groningen. Ook van de buschauffeurs. Het is beter zo. Zoals het nu is, dat is gewoon een gevaarlijk kruispunt. Ik rijd zelf ook in de auto en ik snap dat het gewoon heel vervelend is voor mensen dat ze hier elke keer zo lang moeten staan wachten. Volgens de gemeente Groningen is de veiligheid van fietsers buiten de spits onveiliger geworden. Er ontstaan te veel gevaarlijke situaties. Reden om de proef dus terug te draaien. We hebben van tevoren gezegd, van als ons dit te weinig bevalt, dan draaien we het weer terug. En dat is nu zo. Dus het is jammer, maar ik denk wel dat dit het goede besluit nu is. Ik weet ook niet wie het bedacht heeft, maar die heeft er denk ik niet goed over nagedacht. Dus het is een heel duur plan geworden. Allemaal geldverspilling met deze college van BNW, waar ik dus eigenlijk geen goed woord voor over heb. De Fietsersbond is wel teleurgesteld. Die vindt dat de proef nooit een eerlijke kans heeft gehad en onder druk van automobilisten en openbaar vervoer weer is teruggedraaid. Ik denk dat in ieder geval is aangetoond dat het een mooie route is waarmee je fietsers deze kant op kan lokken. En dat nu gekeken moet worden naar alternatieven, zoals bijvoorbeeld het al vaker genoemde tunneltje. Ja, als dat mogelijk is, zou dat misschien wel de beste oplossing zijn. Of er onderdoor, of ze gaan er overheen. Niks meer aan de hand. Ze hebben allebei voordrang, het snel verkeerde fietsers en het is lekker veilig. Dus wij moeten nu vol aan de slag om de grotere oplossingen te gaan bedenken die er uiteindelijk voor gaan zorgen dat de fietser hier snel en veilig door kan fietsen richting Zernica.